Hi, ek is Elizabeth Mpong. Ek bly by Sasolburg. Ek soek job baie. Ek sal baie wees net saam die kenners. Ek leer die kenners baie. Newborn tot groot kenners. Ek speel saam met hom. Baie mooi. Ek sing. Je kunt net heel, ik kan ontvang en dan moet niet heel niet. En ik werk bij de huis, ik werk baie mooi, ik trek baie mooi bij de huis. Ik like die honden, ik like die kat, ik heb niet die problemen met hem niet. Oké, nou ik werk, daar ik werk bij die 2 dagen. Is groot huis, is 5 bedrooms. 3 sitting room en groot bar en 5 bathroom, maar is groot huis en extra. En daar missus, ik kan niet meer Lisbeth, dat is fijn, ik zie mezelf. Daar is veel, ik moet schoonmaken. Ik kan niet eerst altijd achter bij mij kijken. Daar is niet schoon niet, daar is het schoon niet. Altijd ik maak schoon, is baie blij. Ik heb 3 jaar daar gewerkt en nu ik werk daar voor 2 dagen. Nou, ik vraag net die werk van 3 dagen, maar net te krijgen iemand die zoekt van die hele week. Ik heb niet problemen niet. Ik heb werk voor 5 dagen is recht. Ik is available voor 3 dagen. Voor nu, maandag, woensdag en vrijdag ik is bij de huis. Nou, maar iemand zoekt iemand van die hele week, ik is available, is recht. Dank je.